Ik heb al mijn naam ingegeven. Nu op zo'n datingsite mocht je een echte naam nooit ingeven. Je moet daarvoor een nickname hebben. En ik dacht, ik neem Angelique of Natasha. Maar die waren al bezet. Dus toen viel mij in dat ze mij vroeger, als ik jonger was, Smolly noemde. Van Klein Smolversken, hè. Smolly, hè. Dus ik heb Smolly genomen. En dan vragen ze mij waar ik woon, ja, in Sint-Truiden, en of ik kinderen heb, ja, een zoon. En mijn hobby's, toneelspelen en zingen en sporten en dansen. Mijn leeftijd, 38 jaar. Ja. Ja, er wordt op zo'n sites een beetje overdreven. Maar op die paar jaar steekt het nu op. Hè? Dan vragen ze naar de kleur van mijn ogen, groen. En de kleur van mijn haar. Alsof de ene man weet welke kleur van haar zijn vrouw heeft. Maar goed, ik heb het ingevuld. De lengte, ja, dat is nooit veel geweest. En dat is nu nog wat minder dan vroeger. En dan karakter. Daar heb ik geschreven lief. Want het schijnt dat een man graag een lief vrouwke heeft. Voilà. En dan kwam dus het probleem van die foto. Maar ik heb hem gevonden. Hier is hem, set. Voilà. Ja, photoshoppen doen ze ook allemaal. Het komt erop aan van een eerste goede indruk te maken, toch? Je moet zien dat je van in het begin goed in de tonnage ligt. Ja, maar ja, als dat met die man klikt, dan zal ik die wel wat andere foto's doorsturen. Was die toch daar? Enfin, zover was ik, hè. En nu vraagt dat profielke mij het gezochte profiel. Welke man zoek ik? Ik weet wat ik niet wil. Maar wat ik wil... Voilà. Misschien zo enig like Frank Sinatra. Nee, toch schoon manneke, hè. Zeg, en Italiaans bloed. Exchanging glances, wondering in the night, what were the chances we'd be sharing love before the night was true? Something in your eyes was so infecting, something in your smile was exciting, something in my heart told me I must have you. Strangers in the night, two lonely people, we were strangers in the night, up to the moment when we said our first hello. Since that night, we've been together, lovers at first sight, in love forever, it turned out so right, for strangers in the Ja.
een donkere. Ja, je moet er niet bij lachen, maar zoals jong meisje, ik denk dat ik een jaar of 5, 6 was, kan ik mij nog heel goed herinneren dat ik de eerste neger zag op tv. Sidney Poitier. En toen dacht ik, de toekomstige meneer Smolders, dat zou wel eens een donkere kunnen zijn. Allee, bekijk een die, kent je? Sam Cooke, beziet die eens te gooien. Oh, ziet wat een lachen die hoekjes. En dan van die lange vingers om het ritme aan te geven. En altijd strak in het pak. Ik vind het ene voorop te eten. En ik eet zo graag zo, vandaag zo graag. These arms are mine.
te dromen en dan moe zijn tot de noem. En zo vol, en zo vol, wat een leven. Maar als ik dus 5 minuten tijd heb, dan kan je er zeker van op aan. Dat ik in de volgende keer, maar wie weet wanneer, mogelijkjes aan de slag zal gaan. Haven van Zaventem, waar, zoals u weet, 2 weken geleden de gevierde Vlaamse charmezanger Eddie Walli naar Amerika en Canada vertrok om er te gaan optreden voor de Vlamingen aldaar. De Vlaamse charmezanger Eddie Walli betreedt op dit ogenblik stralend de vaderlandse bodem. Dag Eddie Walli. Dag ja. Je ziet er stralend uit. Ja, het is zo, Jan. Ik ben zeer tevreden. Kun je de kijkers eens laten zien hoe stralend je eruit ziet? Ja. Is het goed geweest? Formidabel. Ja? Bijzonder goed, ja. En hoe was de sfeer daar? Geweldig. Ze liken Eddie Walli in Amerika. Ah ja. The Belgian peoples and Amerikaanse peoples like me. Ah, ja. Ja, ja. Ik heb ook al een beetje Amerikaans opgestoken. Ja, toch. Maar we moeten het zo, Jan. Niet waar? My pony is over the ocean. My pony is over the zee. En zo staat de gevierde man weer om als een gewoon mens, bescheiden en eenvoudig in zijn kraam waar alles in past. Oh, bring back, oh, bring back my body to me, bring back, oh, bring back my body to me. Geweldig toch! Tranquille du brassard.
ton nom. J'ai chanté ces quelques lignes comme pour te faire un signe en passant. Dis à ton tour maintenant que la vie n'a d'importance que pour une fleur qui danse sur le temps. L'important, c'est la rose de l'important, c'est la rose de l'important, c'est la rose, crois-moi. L'important, c'est la rose de l'important, c'est la rose de l'important, c'est la rose, crois-moi. Maintenant à vous, la la la. La la la. Een hete zijn. Warm is genoeg. Warm, voilà. Dan heb ik. Ik ga het even opzommen. Hè. Romantisch teder. Verzorgd en trouw. Intelligent, klassevol. Ondeugend, optimistisch en warm. Hè, dat is. Ja. Neem ik hem weg. Ik ga dat versturen. Ja? Moet er nog iets bij? Nee, hè? Oké, okay. Voilà. En nu moet ik alleen nog wachten, hè? Ja, ja. Ja. Het zal nog wel even duren. Ik zal ondertussen de mannen voorstellen die ik hier al bij mij heb. De mens moet content zijn met wat er mis. Maar, dames en heren, ik heb wel hier ene met Italiaans bloed. Graag een applaus aan de gitaar, Luzino. En de man zonder wie ik vandaag niet kan. Et maintenant, que vais-je faire de tout ce temps? Que sera ma vie de tous ces gens qui m'indiffèrent maintenant que tu es parti? Toutes ces nuits. Pour qui ce matin qui revient pour rien, mon cœur qui bat, pour qui, pourquoi, qui bat trop fort, trop fort, et maintenant. Que vais-je faire? Vers quel néant glissera ma vie? Tu m'as laissé la terre entière,
mais la terre sans toi c'est petit. Vous mes amis, soyez gentils. Vous savez bien que l'on n'y peut rien. Même Paris crève d'ennui. Toutes ces rues me tuent. Et maintenant, que vais-je faire? Je vais en rire. Je vais brûler des nuits entières et au matin je te haïrai. Et puis un soir dans mon miroir je ferai bien la fin du chemin. Schenk dir ein.
schenkt ihm noch mal ein. Denn ich fühle die Sehnsucht wieder in dieser Stadt. Werd ich immer nur ein Fremder sein und allein. Het is wel. Het is wel. Smolly. U heeft 3 matches. Malleke, dat is spannend, hè. Oh, kom, het is goed. Het is zo erg genoeg. Allee, Smolders, kom maar. Ten eerste is Eddie uit Wimmertingen. Eddie is romantisch, intelligent, optimistisch en warm. Come on, Eddie, foto. Oh, nee, oh, weg, kom. Ah. Oh, nu. Nee, dat kan alleen maar beter zijn. Rudy uit Borglo. Rudy. Rudy houdt van romantische etentjes. Is spontaan. Intelligent. En verzorgd. Met een tuin. Mijn hele intelligente. Foto Smolders. Allee. Dat is voor tegenwoesting te krijgen. Dat is een beetje tegen de liefde kind. Derde keer, goede keer. Gérard uit Spalbeek. Oh, dat is mooi. Gérard is ondeugend. Warm. Oh, en Gérard houdt van dansen. Gérard. Oh nee! Oh nee! Ik vind dat mijn man nu toch wel een klein beetje mag hebben van Paul Newman. Of Robert Redford, of Kevin Costner. Gérard uit Spalbeek. Precies met een dag niet. Of zou ik te veel eisend zijn? Ja? Als ik dat van die kilometers nu eens weg doe, dan maakt toch ook niet uit van waar dat die man komt, hè? Ah ja, als hem van te ver komt, dan moet hij maar naar mij rijden, hè? Dan ga ik met een aftocht toch niet oprijden. Hè? Hè? Zo'n Amerikaan. Of een Australiër. Een Ossie. Dat had ik nog niet. Ga maar weg, doe. Hè? Ga maar weg van die kilometers. Kilometers niet belangrijk. Voilà. Incoming message. Dat ging nu wel heel rap, hè? Ja, ja. Je ziet het wel, hè? Als je zo wat minder veel eisend bent. Hè? Direct douche. Kevin Costner, ik ben uw wolvin. Merci, merci.
Geef je de morgen
jij dan later groot bent, dan is je vader het misschien niet meer. Vertel dan aan je eigen kinderen de wijze lessen van je oude heer. Dit leven gaat voorbij, er is zo weinig tijd, dus leef, want jij bent vrij. Maar doe het wel verstandig, maak de mensen blij, dan zul je echt gelukkig kunnen zijn. Want het leven is zo kort, veel dingen worden anders als je ouder wordt. Je speelt nu nog met blokken, maar dat duurt. Ja, als ik Elvis zie, dan ben ik verloren. Hè. Alle mensen, die looks, die ogen, die lach, die stem, die swingende heupen. En altijd zo charmant tegen de vrouwen. Allee, toch in zijn films. Maar ja, om nog mee te trouwen. Daarbij Priscilla, die had hem. En die laat hem gaan, de geit. Elvis, hè, die was het altijd voor mij. In goede en in kwade dagen. Ook als ik ludderde had. Well, since my baby left me, I found a new place to dwell. It's down at the end of the lonely street. That's my heartbreak hotel. I'll make you so lonely, baby. You will be lonely.
Van Elvis had ik posters op mijn kamer. Levensgrote posters. Wel nogthans mee uitgelachen hoor. Was niet cool, hè, Elvis fan zijn. Ja, je moest voor de Beatles zijn of voor de Rolling Stones. En het is zo heel stom gekomen, hè. Ja, thuis was er een dubbel LP van Elvis. En ik kan mij nog als de dag van gisteren herinneren toen ik voor het eerst een nummerke van Elvis hoorde. En dat was Don't. Don't. Gerold en ik was verkocht. 1977 was ik op een KLJ-fuif, nu 40 jaar geleden. Toen de discjockey zei dat Elvis gestorven was en dat ik toch wel verdrietig zou zijn. Verdrietig? Ik heb wekenlang gejankt en ik voel het precies weer opkomen. Zeg. Ik heb al niet veel touche, maar zo'n man die kan dansen.
Hè, dat heeft toch iets, hè? Zo'n Argentijnse tango of een goede boogie. Ja, ja, ik ga dat op mijn lijst schrijven. Ja. Een man moet kunnen dansen. Incoming message. Dat was lang, hè? Die zat op mij te wachten, denk ik. Voilà. Smolly heeft één match. René. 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 René is romantisch, teder, verzorgd, trouw, intelligent, optimistisch, klassevol, ondeugend, warm en houdt van dansen. Dat is de perfecte man, hè? Dat is hem gewoon, hè? René. Ah, René. Zo charmant als Frank Sinatra, en sexy als Seth Cooke, en ondeugend en lief als Lumineers, en grappig en optimistisch als Eddie Wally, charmant en stijlvol als Udo Jurgens, groot, sportief, ja, donkerogen, leeftijd tussen de 45 en de 55, hinneroker, niet drinken, ook geen drugs, geen vrouwenloper. Hij moet kunnen dansen, hij moet kunnen koken en strijken. Hij moet heel vaak met mij naar het toneel en op reis gaan. Hij mag een beetje lijken op Robert Redford, Sidney Poitier, Kevin Costner. Als ik dan toch bezig ben. Hij moet rijk zijn. En als je dat niet hebt, moet je hem houden. Voilà! Incoming message. Hoe? Ik zal mijn droomman vinden. Ja, misschien niet in Centraal. Misschien wat verder weg. Of op een van die nieuwe planeten. En hij zal niet perfect zijn. Maar ja, wat is dat perfect? Ik ben ook niet perfect. En dan. Dat ik in mijn man aan de dok of de berg zitten. Avondvalt. De schepen varen binnen. En dan hoor ik de mensen zeggen. Waar zijn ze, hè? Smolders. Ja, man.